Nou, in totaal hebben we ambitieus. Dat is wel aardig raar, ja. Ik sta hier van mijn guesthouse op het eiland Dangeti op de Malediven. Ik ben hier in de verjaardagsvakantie heengegaan om te doeken. En oude manjes zoek bij een huisvliegen. En toen wie mijn luchtkanselen. Ja, die docent die zit vast op de Malediven. Wat dacht je dat jij dest? Ik dacht wel van dat het natuurlijk niet fijn is en dat je daar ook vast zit en je kan helemaal niks. Ik schrok wel eigenlijk. Het voelt wel vreemd, maar het is ook niet gewoon heel raar of zo. Je praat gewoon met je docent. Ja, ik vond het heel raar, want ze zouden na de vakantie weer terugkomen en we zouden wel les van haar krijgen. Maar nou, in totaal hebben we ambitieus. Nou ja, toch wel een beetje bezorgd. Over haar veiligheid ook natuurlijk. Zoals je hoort valt Iran ook overal zomaar aan. En dus dat maakt jou ook wel bezorgd. En toen dacht ik van, misschien kan ik wel online les gaan. En mijn onderwijsassistent wie zelf in het lokaal aanwezig. En ik kon heel mooi met de band gesprekken voeren en aanwijzingen gaan. Dus daar ging ik nou maar verder. Want ik weet net wanneer ik naar huis kan. En nou zit ze dus duizenden kilometers verderop en ze jou je hem toch les. Wat wil je ervan? Ja, mooi dat het zo kan en mooi dat het nou zo op deze manier toch les kan hebben. Maar ja, het is al wel ambitieus als in het lokaal. En ja, je moet er ook heel erg aan wennen, maar in principe is de les gewoon is het wel hetzelfde. Alleen ja, gewoon op beeld en we krijgen gewoon de les prima mee. Je verstaat er wel gewoon, maar het is wel gek. Ik vind gewoon dat het een lieve en goede docent is. Dat ze ook gewoon de lessen wil laten doorgaan, hoe ver dat kan. En als je haar nog iets zou willen meegeven, wat zou dat dan zijn? Nou, ik hoop dat ze snel weer de vlucht kan pakken en dat ze dan weer snel terug kan komen. Ik hoop dat ze weer gauw weer omkomt en dat ze weer dus normaal hier in het lokaal les kan. Dat is een stuk leuker dan dit. Ik hoop gauw weer tussen te wezen en de leerlingen en ik weer in het echt te zien. Hoi!